Hey, hallo. Van de week zat ik op stream een aantal potjes Phasmophobia op Nightmare te spelen. En ja, die nieuwe geesten en die nieuwe voetstappen, ze kregen me compleet gek. Ik heb 4 potjes gedaan. Alle 4 de geest fout. Maar als je ziet hoe mijn overthinking zijn werk doet, toch wel het bekijken waard. Veel plezier. Oh shit. Oh, nee. Nee. God. Damn it. Waarom verander je nou van richting, vuile ettenbak? Sanity, nice. 200% sanity. Kan het nog beter dan dat? Boven, oh. Ploffend lampje is wel vrij apart met deze geesten eigenlijk. Nee. Okay. Heel fortune rood. Nice. En de laatste is de taal. Maar het voelt wel twinny. Vind jij ook niet, Marit? Dat idee heb ik, omdat hij op zoveel verschillende plekken aan deuren en dergelijke zat. Ik kon er ook niet. Nee, het is sowieso geen mimic. Dat is absoluut waar. Het zijn geen orbs. Dus. Ik heb nog geen hunt gehad, dus een Moroi is ook nog niet te checken. Maar gewoon door waar die al die ghost defense deed. Nog alle deuren dicht doen. Kijk, het vriest hier ook. Kaarten hebben niet geholpen. Oh, jeetje, Mina, het is veel te lang. Het is ook geen andere manier om sneller. Ik denk dat het de twins zijn. Oh, nou, dat was nog bij. Geen Moroi. Wat wel nog kan is dat dan de volgende hunt super snel is. Dan weet je zeker dat het de twins zijn. Want dan heb je die andere twin. Want dat had Sasha van de week. Lange hunt, joh. Dus. Ja, dus eigenlijk moet ik nog. Ja, maar de voetstappen zijn allemaal veranderd.
Die klinken sowieso gek. Oké, we gaan nog een huntje afwachten. Als deze nou mega snel is. Wel, trouwens. Nee. Dit is een Moroi. Want ik had 2 keer de Sun. En 1. 1. Wheel of Fortune rood. Dus dan zou ik op 75% sanity moeten zitten. Ik zat niet lang in het donker en hij ging al hunten. Dit is een Moroi, die heeft mij gecursed. Ja, ik ga voor de Moroi. Geen twins. Ik ga. Of het is. Ja, nee, ik ga voor de. Het moet wel een Moroi zijn. Anders had. Die hunt was veel te snel. Het sloeg helemaal nergens op. Nee, kom op. I've got some jobs ready for you. Toch erin getijnd. Hoor hem lopen dan. Mooi. Die voetstappen zijn geweldig. Geniaal, echt. Maar nog steeds geen IM. Helemaal niets. Helemaal niets. Deze geest doet helemaal niets. Dit is toch gewoon een shade? Dan. Geef gewoon de IMF 5, dan zijn we er vanaf. Of schrijf in het boek, whatever, maar doe in ieder geval iets. Geen idee wat dit is, joh. Zijn het ook niet. Are you here? Mazzel. Flinke mazzel. Microfoon vergeten uit te zetten. Ik was 1 seconde binnen.
gek genoeg denk ik nu weer aan een Morrowind, toch? Maar ik kan natuurlijk niet iedere keer naar een Morrowind gaan, maar het voelt gewoon wel zo. Ik was 1 seconde binnen en meteen boom, hunt. Maar het is niet de Twins dit keer. Jezus. Maar ik heb geen tweede evidence. Geen fingerprints. Ik heb gewoon geen tweede evidence. Wat is dit? Dit doet hij niet. Dit doet hij niet. Ja, ik hou het op dit moment op een gin of een shake, maar... gaat het sneller als ze... Nee, maar hij ging boven niet sneller. Ik denk dat het een shade is. Much harder to find. Nou, dat mag je zeggen, ja. Dat kan ik voor geen meter vinden zelfs. Ik hou het op een shade. Ik heb echt geen idee hoor. Het is ook niet zo dat mijn sanity zwaar gedrained werd. Ja, maar er staat een gin is sneller. Een gin is sneller. Als hij verder weg is van zijn vijand. Nou, hij was op een gegeven moment best wel ver weg. En hij liep alleen maar. Gewoon in constante pasjes. Hij werd niet sneller. Hij werd ook niet langzamer. Ja, ik ga voor shade. Ik kan er niet echt iets anders van maken. Ook al heb ik maar 1 evidence. Dat vind ik wel heel raar. Echt. Het zou ook een gin kunnen zijn. Het is, ja. Als het een gin is, jammer dan, maar. Uiteraard was het een gin. Bizar, echt. Nou, ik heb nog geen tangle gedaan. Dus laten we die ook even doen. Kijken of het daar ook een half uur uit haalt. Lol. Alright, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. Dorothy. Some notes on the whiteboard if you need them. Cleanse, smudge, repel. I've got nothing else to report, unfortunately. Ik heb er nog geen één goed gehad, denk ik, vandaag. Gaat lekker. Echt, super rondjes. Geen spiegel. Geen turret. Hij zat wel gelijk hier. Aan de deur. IMF2. Geen fingerprints. Oh ja, de potten, die had ik goed. Daar heb je helemaal gelijk.
Nou, het zo voelt het niet. Het voelt echt alsof ik helemaal nog niks goed heb gedaan. Hiding spot hier, oké. Okay. Als ik het bot niet kan vinden, kan ik altijd nog het bord vragen waar het bot ligt. Nog een hiding spot. Hè, daar hebben we goede herinneringen aan die hiding spot in de babykamer, of niet dan, Marit? Zo dood als een pier daar. Goed. De gast zit in de garage. Dat was al helder. Daar is geen twijfel meer over. Het wordt wel mijn laatste rondje, dus het is wederom niet gelukt om de chat is ice te doen. Daar heb ik echt meer dan één mens voor nodig. Orbs, Orbi, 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 yay. Are you here? Are you here? Are you close? Where are you? Are you friendly? Twijfel ik. Are you pizza? Are you here? Doe normaal! Wow, Jezus, Mina. Twee ghost events. Oni. Holy crap. Kan niet. Meh. Een Thedon. Want die begint als Oni en eindigt. Where did the orb go? Anywho, smudge south. Phew, dat waren wel even twee pit. Zit nog hier, prima, ik geloof ik niet. Eén foto. Drie ghost events al, hè? Hoe lang ben ik nou bezig? Veel te kort. Dus. Mega smudge. Wat een druk te maken. En hij liep door het zout. Die voetstappen hoor je echt overal. Ach. Rondjes om de auto rennen. Smutje, dan hou je een beetje je gemak. Dat scheelt weer.
Emma bezig ook. Gewoon. Licht weer uit doen. Het is geen demon, toch? Nee. Kan ook niet meer. Dat is goed. Writing tot. Ja, ik heb terug het idee dat het een V is. Twee dingen. Heidingspot in de babykamer. Heidingspot in de babykamer. Onthoud. En we hebben ghostwriting. Zwa, we hebben een T. Is het niet? Het kan wel een mer zijn. Zingt een mer? Nee, dat is de meiling die zingt, toch? Het zou nog wel een mer kunnen zijn. Oh. Maar ik zei niet aan. Ah, dat telt hij niet. Fudge, dat is wel zuur zeg. Ik dacht dat ik eindelijk voor een perfect game kon gaan. Maar nee. Het mocht niet zo zijn. Oké. Even. Stel, het is een mer. Die doen... Het is 100% een V. Dat kan gewoon niet anders. Ja. We gaan het bord pakken. En dan gaan we een potje verstoppertje doen. Hide and seek. Hide and seek. Hide and seek. Moet je ze horen hoe langs. Nice. Eindelijk eentje die ik wel zeker weet. Godsamme zeg. Wee. Deze heb ik goed. Kom op. Zeg dat het een T is.
Het was toch geen... Het was toch niet Revenant?